iedereen welkom in deze nieuwe video van Bolstar. Want nu gaan wij dus kaartjes posten. Ik heb postzegels. En dan gaan we dat allemaal versturen. Het zijn er toch nog wel een pak die verstuurd moeten worden. Dus dan gaan we eerst te doen in de brieven steken. Dus het is allemaal geschreven en gedaan. Het kostte me wel wat moeite om al die adressen te lezen. Want sommige hebben mama nog geschreven. En door dat mama dat geschreven heeft, kan ik dat geschreven soms niet lezen. Dus ja. Het was wel eventjes zoeken. Wat ik ook nog vandaag tegengekomen heb, is dat dit handvat. Je ziet dat hier normaal op moet. Dat vloog er dus af. Dus ik wil dus een keer naar hier. En ik val met een smak tegen de grond, dus eigenlijk moet het hier gewoon op, maar zodat je kan zien, ja, dus ik ga nu eerst dit met jullie in de brieven steken, dat de poort gewoon open kan, dan gaat die auto nog heen rijden. Ze ziet er nog wel een klein beetje, dan is het echt heel donker, dat is wel positief natuurlijk. Ik zeg het, veel valt er niet te doen vandaag, dus zeker niet op een zondag. Dus hopelijk is de vlog van morgen iets interessanter natuurlijk. Maar het is altijd leuk dat jullie zien dat er toch... Ik vind dat belangrijk om kerstkaarten te versturen. Ik vind zelf kerstkaarten super leuk. Dus als je een kaartje wilt versturen, mag altijd. Dus het adres moet je maar gewoon vragen en dan krijg je het adres. Want ik vind echt kerstkaartjes en kaartjes gewoon algemeen super leuk om maar gewoon te krijgen. Dus ja, het is gewoon plezant. Ik heb niemand. Dus eens kijken. Dus daarom dat ik dat wel tof vind eigenlijk. Te krijgen eigenlijk kerstkaartjes. Hier zie je mij beter, dus deze pak wordt eigenlijk gewoon verstuurd. Wees benieuwd hoe lang het duurt voor het aankomt, want ik heb al eens gehad dat het bij sommige mensen heel lang duurt voor mijn kaartje aankomt. En dat is echt wel heel grappig eigenlijk. En dan zitten die mensen echt weken te wachten. Lekker Sinterklaas kaartje die ik naar Brugge gestuurd had, die was denk ik 3 weken onderweg. Dus ben ik nu wel eens benieuwd hoe lang het deze keer gaat zijn. Dus ook mijn kaartjes onderweg zijn. Dus wordt morgen geleegd om 10 uur, dus dan zijn die kaartjes sowieso morgen vroeg richting de post. Zo, één van, ik steek ze hierin. Ze wordt om 10 uur geleegd, dus perfect. En nu gaan we terug de andere kant. Dus mijn broer is ook nog heel veel dingen van plan. Dat is ook wel leuk. Dus te zeggen dat hij ook nog superveel dingen van plan is. Dus, maar veel kan ik niet zeggen, want ik weet dat die mensen ook kijken naar de vlog. En dat zou niet leuk zijn als die mensen dat overnemen al via mijn kanaal, in plaats van via gewoon. Dus het is een verrassing ook wel een beetje naar de knoppen en dat willen wij niet, hè. Dus voor die persoon, dus dat gaan we zeker en vast niet doen. Ik loop er dus met een 3/4 broek omdat ik dacht van ja, ik ga gewoon zo rap naar buiten gaan eigenlijk. Het is echt wel frisjes, frisjes, frisjes. Dat we niet opgereden worden, want we zitten natuurlijk wel met een baan, hè, hier in de omtrek, dus we moeten wel zien dat we niet bam, hè, doen. Zo. Terug richting de donkeren. Ik laat het je zeker weten hoe lang het duurt voor de kaart ertoe komt. Dus daar zit de maan trouwens, ik weet niet of je maar kan zien. Maar daar zit Janneke maan. Mooi.
Dus dit is wat wij zien. Eigenlijk pikdonker. Dus dat wordt alleen maar erger. Hoe komen de dingen? Je ziet helemaal goed achter mij. Voilà, we zijn weer al terug. Maar we zijn begonnen.